Dit is dus nu het huidige tempo van de lekkage door de KPN-wekkering van 2,5 jaar geleden. Het is echt ongelooflijk. Het zand moet al helemaal ingedikt zijn, maar klaarblijkelijk zijn er allemaal scheuren in de bitumenlaag. Hier is nog een tweede lek. Lijkt me vrij gevaarlijk zo, vlak naast alle elektriciteitsleidingen. Nou, dit wordt denk ik een stroompje zometeen.